Ik ben Tristan. Hallo, ik ben Sabrina. En wij hebben een... Ja, ik ben even klutskut. Sorry. Misschien moet je niet bij het woord. Het was altijd onze droom geweest om een ecologische woning te bouwen. Het eerste idee was natuurlijk in hout, maar hebben we ook gekozen voor de kalkhennepblokken. In onze zoektocht naar kalkhennepblokken zijn wij op Isohemp gekomen, omdat het was vrij lokaal. Het is een Belgisch product en het was voor ons een logische stap. Wij houden van de natuur. Hè. Wij ontwerpen ecologische tuinen, we doen aan permacultuur, Ja. We zijn vegetariër, hè. We trachten onze voetafdruk zo klein mogelijk te houden. We denken aan de toekomst. Om ook onze woning te bouwen met eenzelfde soort materialen die verantwoord geproduceerd worden. De blokken die we gebruikt hebben zijn 20 centimeter dikte en dan is er nog een buitenschil in houtwol als extra isolatie, dat is dan nog 9 centimeter. Ja. Zo hebben we eigenlijk de opbouw gedaan. En wij merken dat eigenlijk heel goed is. De binnenkant hebben we dan afgewerkt met een leemlaag en de buitenkant is met horizontale latten in hout. Die blokken houden heel lekker hun warmte, waardoor dat wij veel minder moeten gaan stoken. Ja. Hè. Vochtregeling is ook heel goed. Hè. We zijn eigenlijk verplicht om een ventilatie te steken. Die werkt nu nog niet, maar die is ook nog niet nodig. Dus die kalkhennepblokken doen eigenlijk wat er beloofd werd dat ze gingen doen. Ze zijn ook akoestisch en brandveilig, wat dat ook nog wel leuk was. En dat merken we nu wel binnen hier. Dat een hele aangename omgeving is om in te wonen, heel rustig. De samenwerking met Isohemp is eigenlijk heel goed gelopen. Ja. Er was altijd wel iemand bereikbaar als het nodig was. We konden er altijd bij terecht. Er was ook opvolging, die zijn ook heel dikwijls geweest, die mensen. Dus die zijn echt wel met hart en ziel bezig met wat ze willen verkopen. En dat past ook met hetgeen dat wij willen doen met onze woning. Ons hart en onze ziel erin leggen. Ja. En we zijn in de fabriek geweest ter plekke. En dat voelde net hetzelfde. Ja. Heel familiaal, heel rustig. Een fijne plek om eigenlijk een keer te komen en te zien hoe dat allemaal gemaakt wordt. Hoe dat eigenlijk het huis van ons dromen kon in blokken gegoten worden. Met de blokken van Isohemp.